Welkom meesken thuis. Mijn naam is Jan Nicolai en dit is Naar Beets Gier Terug. Wij zullen een weekenlang spannende en spectaculaire televisie maken, waar alle dagen een centraal thema en daarnaast hebben we verste items zoals een kunstenaar van de dag, een talent van de dag en ik muzikant van de dag. En als laatste hebben we nog een soapserie waarin de band van Naar Beets laten zullen hoe Naar Beets er 50 jaar uit zal. Dus dat is wel heel spannend. Kortom, een bomvol programma. Maar als allereerste hebben wij een gast, een speciale gast hier, Joert. En die komt hier aanrieden. Het is de burgemeester. Nou, welkom, mevrouw de burgemeester. Ik zei één ondersteunen. Zo, wat kom jou hier aan? Ik zit het stokje al. Ja, ik hou het stokje oer aan Naar Beets. Alsjeblieft. Dank u wel. En ik wil graag nog wat zeggen. Nou, dat kan. Welkom in Opsenal en vanzelfs stiegen welkom in het mooie Naar Beets. Dat wij warme dwarpen hebben, maar duidelijk wezen. Want jonke Naar Beets doggen ek de gediek en lippenhuizen, maar aan doch het voor die dwarp. Beetsters binnen strijdbaar, zelfs retsem en hebben een sterke meenskipzin. Maar in oor maatje ze er wat van en zorgen ze ervoor dat zaken oppakt worden. De tientallen verenigingen en commissies bewijzen dat. Er kunnen wij altijd op stiepen en meewerking rekken bij gemeentelijke projecten en activiteiten. Ik denk dan bijgelijks aan het Polderhaatkanaal. Wat zou het toch geweldig wezen als er weer boten terug het dorp varen zoenen. Het meisje van het programma als dit is een heel soort werk. En ik ben de grutskop dat Naar Beets erin slagen is. Maar eind hier ik net oors verwachten. Ik wens je hem alle keer een protte succes en wil het daar. Nou, dank u wel. En respect dat je het in het Fries dient. Hartstikke dank. We zullen het stokje goed oerbrengen deze week en we zitten goed op passen. Het is var hier, de lampjes komen weer en de ski beginnen boeten ta. In Naar Beets is dat voor u onleiding west om een skipperskeerkampioenschap te organiseren. En dat doen wij hier live in de uitzending, Joert. We hadden finale hier. En dan ren ik even naar de scheidsrechter van het kampioenschap. Dat is Sake Bergsma. Sake, welkom. Ja, hoi. Waar staan er in de finale? Dit ben Hans Tolsma. En dat is Jan-Paul Anla. Oké, en zij hadden finale behellen. Ja. Zoals ik al zei, we gaan skeren tijdens de uitzending. Dus ik zeg, heren, hard in de aanslag. En dan kunnen we los. Draai het waar in, een scheidsrechter houdt de tijd bij. Ja. Kom maar op. Nou, hij komt tussen nog een vraag aan de scheidsrechter. Het skeren van skiën, waar is het eigenlijk goed voor? Waarom moet dat gebeuren? Nou, als je 1 keer per jaar moet tot de wolde wel aan, want dan wordt het wel veel te lang. Het kan net zitten blijven. Hè? En als je dan wordt het te warm, simmers. Het groeit terug. Oké, je zegt al, simmers wordt het te warm. Daarom is het hier een goed moment om het uit te skeren? Ja. Ja, dan het ze dan in het laan komen een paar weken, dan zitten we een beetje naaien wol op. En dan had het net zo gauw last van de warmte. Hè? En ze zitten nooit naar in het hok. Dus dan is het wel lekker dat de wol er rauw is. Hè? Scheidsrechter, ik wil even vragen, wie leidt er op kop? Nou, het onderin kwam eigenlijk haast niks. Ik zal even zien. Nee, dat is eigenlijk geen verschil te zien. Hoeveel ben ze? Nou, ze was een beetje op de helft, ja? Als ze komen uit het hok wijzen, dan skeert ze vaak net zo mooi, ja? Het skeert makkelijker als ze een tijdje boeten rond, hè? Als je het lang wij komen en skeert ze voort, dat wordt vaak het beste. Als je nou zit er een beetje strieën in en zo, en ja, dan skeert het toch wat minder mooi. Maar het komt wel clear. Hoe kan het nou dat deze man de finale hellen gaat? Doen ze het vaker? Ja, Hans had zelf skiën, die skeert ze geregeld. En ja, Paul die werkt bij de boerenhulp en hij had zelf ook skiën. En die skeert ook gewoon protten. Ja, je moet toch beide protten routine, dat scheelt wel. Want vind ik net in de finale kwam vaak. Nee, ik had het in de gaten. Maar het lijkt me dan een hele klus om zo'n beetje vast te houden en te skeren ondertussen. Is het gebruikelijk dat je dat alleen nog doet? Ja, vaak doet het alleen, ja. Ja, als het is vaak als je 1 keer lezen, dan doe je het vaak wel lezen. Maar ja, die is zelf wel makkelijker dan horen. Hè? Het is wat een speciale techniek, zeg ik wel. Je moet het beestje tussen de voeten houden. Hoe zit dat? Ja, je moet hem wel een beetje klem houden. Ja, want we zijn soms samen weer vertrokken. Ja. Ik zie dat ze bijna de jas uit.
keer slagen. Nou, dit is... Ik moet zeggen, allebei door zijn tegen hun best. Ik denk dat we geen winnaar krijgen, Joert. Ik denk dat de 2 finalisten... Nou, Jan-Paul Andela is klaar. Ik zeg het, de winnaar is bekend. Applaus voor de winnaar Skipperskeren 2012. Ik ben filoloog, dus ik doe alles maar wien. Ik heb mijn diploma halen op wijnacademie, zoals men dat zo mooi neemt in Nederland. En daar leert alles over wien, over druivensoorten, over gebieden, over smaken. Want moest ik proeven, want ja, we begonnen op Manje te morgen altijd met 12 verschillende wienen te proeven. Nou, ik begin wel eens een week op een mindere manier. Ja, wienexpert, dus een protte wienproeven. Hoe zit die van een finoloog eruit? Het kan net alleen maar wien drinken wijzen, denk ik. Nee, dat klopt. Het is natuurlijk wel een basis. Het is een finoloog. Vaak wordt het ontsluitend bij de Slietersbond wordt het broekt. Maar ik in de horeca, juist het, een heel protte sommelier, ben finoloog. Dus het is een diploma wat eigenlijk erkend is. En de naam finoloog alleen is dus net erkend. Maar het is dus finoloog van de wijnacademie wezen. En dan moest die titel ik broeken. Het is een soort beschermend beroep, snap ik. Nou ja, finoloog, dat zei al wat het ongeveer budget. Maar is het een beroep, is het een dagelijks leven? Of hoe zit dat? Ja, dat doe ik zeker. Ik werk hier nu momenteel op een hotelschool en ik werk hier van mezelf 1 dag in de week. Een beetje wienhandel, wat wienproeverijen dan. Want ja, het is momenteel toch een hot item. Mensen zijn geïnteresseerd in wien, in eten en drinken. En ja, elke wien is weer anders, dus een protte proeven en een protte uitleg daar aan. Ja, ik snap het. Nou zul ik nog volle meer attributen, Jere. Net alleen de fles, maar ik nog een grut zwut, een grut sabel. Wat gist daar met aan? Nou, ik ben in februari, mijn collega van mij, ben wij naar de Champagne geweest. En daardoor ze eigenlijk op de manier zat men vroeger die in de tijd van Napoleon een fles wien op een matje. En dat zie ik nou even zelf. Lid dus inderdaad, maar Sjan, ik doe even een stap achteruit als het zo... Hij komt er aan, Jan. Oké. Nou, ik zou zeggen, ik neem even de romte, neem die tijd. En get er. Zo. Zoals alle dagen beginnen we met de kunstenaar van de dag. En dat is Gert Tabak. Gert, ik kom even bij jou. Ja, kom even naar beneden. Ik wilde vragen, wat ga je vandaag voor ons maken? Maar het vertelt zichzelf. Jij fotografeert. Ik fotografeer, ja. Ik probeer de blauwe druifjes te fotograferen door de paardenbloemen heen. Dan stel ik scherp op de blauwe druifjes en komt er een prachtige waas van dat geel en dat groen van die paardenbloemen voor. Waardoor je diepte in je beeld krijgt. En dat levert hele mooie, een beetje aquarelachtige foto's op. Nou, dat klinkt alsof je er een hele protte verstand van had. Dat leeuw ik direct. Heb ik nog tips voor de meesten thuis die hun vakantiefoto's wat verbeteren willen? Ja, wat heel belangrijk is dat je een beetje op hetzelfde niveau gaat fotograferen als je onderwerp. Als je diepte in je foto wil hebben, is het heel belangrijk dat je iets op de voorgrond zoekt. En dan bijvoorbeeld het onderwerp daarachter fotografeert. Zodat je inderdaad die diepte krijgt, die afstand. En probeer een beetje op hetzelfde niveau te blijven zoals ik nu ook met die bloemen doe. Want als je van bovenaf fotografeert, dan krijg je nooit intimiteit in je foto. En zo dus wel. Oké, nou hartstikke bedankt. Ik ben heel benieuwd naar wat het op gaat leveren aan foto's. We komen aan het einde van de uitzending natuurlijk weer bij je terug, zoals alle dagen. Geweldig. Nou, ik heb misschien wat tips voor wat je hier op het museumterrein kan fotograferen. En dat zijn de kjeltjes die we hier op het terrein hebben. We zussen hierin, daar ben je jongens mij wat kjeltjes. En ik zie een kjelle keurder hier al. Nou, daar moeten we zelf even hinnen, daar moeten we meer van weten. Naast mij hier is nou Albert Stoker, de kjelle keurder. Jo bent keurmaster. Nou ja, wel let je dan vooral op wat je de kjeltjes zou zeggen. Je wil graag een keel die compleet in elkaar zit, harmonisch. Het lauwst je een keel wat een goede middenhand had. Dat is bij deze bond heel goed te zien. Het is eigenlijk een heel mooi clubje keel van de keurmeester om te beoordelen, omdat ze uit inrennen. En het zal die heel wat op de kan likken, dan valt er geen verschil te ontdekken. Nou, dat kan zelfs zien dat die volle meer inhoud had dan die andere twee. Dat ze nou alle drie lieke hard werden zo'n, dan voor die middelste dus 4 wij de keel werden met de meest positieve uitstraling. En kun je heel duidelijk even aan een paar indicatoren zeggen van wel, waar je het aan, hoe er op een poorten zit of... Nou, de poorten wil je graag parallel eronder hebben, van achteren besjuist. Ze mij net de kroon werden, maar ik net de rug. Dat had weer invloed op de slijtage en de klauwen. Dan via de zakzijde was de middenhand, die ribben was graag wat uitkomen, maar een beetje voorstellen als van boven shorten met een beetje een skippiebal eruit zien. En dat die ribben echt uitkomen gaan. Verder was ik lengte in het keeltje. Nou, dat liet die bond ook heel goed zien. En mij wil een beetje grafik werden, net te, maar die is heel fijn. En deze is eigenlijk iets te jong, maar deze die toont wat balkachtig, zodat ze dat dan nemen.
Maar nou, zoals ik zei, dat vind ik dat een heel mooi keel dat hij daar nu in stapt. Die is heel mooi. Ik word de jongens en vragen, kan er iemand van je bij mij komen? Ga je vaker naar de kellenkeuring, want je rent hier heel goed met de kelen. Doe je het vaker? Ja, een beetje. Ik echt naar een kellenkeuring of vooral thuis? Naar die kelkeuring. Ja, en hij en er ik was prijzen van. Ja. Nou, dan doe je het hartstikke goed. Je rent hier hartstikke goed met de keltjes, Roen. Ik zou zeggen, dat is geweldig. Geef me nou weer om naar uw kunstenaar van de dag, Gert Tabak. Gert, hoe is het bevallen om in zo'n korte tijd wat foto's te maken? Nou, gelukkig was de zon er nu en dan even. En dan kun je nog veel mooiere foto's maken. Omdat het licht dan een beetje zo door die dunne blaadjes van die bloemen komt. Dan ziet het er nog spectaculairder uit. Licht heeft dus een grote invloed op de foto, begrijp ik. Ik snap dat je nog geen foto's hebt kunnen afdrukken zo snel. Maar je hebt wel een heel mooi boek mee met voorbeelden. Zou je wat kunnen laten zien hoe je foto's, die natuurlijk nu nog in je camera staan, maar hoe die eruit zien als ze eruit komen? Kijk, hier kun je heel goed inzien dat als ik door beplanting heen fotografeer naar iets wat daarachter ligt en dat scherp stel, dan doet die andere kleuren prachtig mee in de compositie. En dat is dus de bedoeling van deze manier van fotograferen. Oké, dus je fotografeert door de bloemen heen, ja, en dan krijg je zulke beelden. Precies. Nou, kijk, die waas van de andere bloemen die doet mee in de compositie. En dat maakt het tot een kunstwerk, zou je kunnen zeggen. Ja, nee, dat is helemaal waar. Het is een prachtig kunstwerk. Ik kan niks anders dan complimenten voor de kunstenaar. Als wij meer werk van je willen zien, want dit boek staat bij jou op de boekenplank. Ja. Waar kunnen we nog meer werk van jou zien? Bij Atelier Tontelinde, hier in het dorp. En op de website van mij, gertebak.com. Oké, nou duidelijk. Zowel letterlijk in het atelier als op de website kunnen we kunst van jou zien. Nou, prachtig. Bedankt voor de komst. We gaan mooie beelden zien. En succes verder. De baggelbaks, jongens. Wat betekent een baggelbak eens? Nou, de baggelbak dat is een soort van houten bak die men vroeger maakte hier om daar de klien in te dwan. Clean, wat is dat? Nou, de klien dat weer van die wierte turf. En die wierte turf die men dan in die bak en dan die men wet erbij. En dan moest men stampen. Men moest stampen om dat inderdaad tot een soort brei te maken. En die brei die kwam oer een stukje loon, dat worden striepen neemt. En daar moest het droegie. En dan moest het droegie zolang tot het inderdaad hut worden weer. En dan stutst men het in soort van plakjes. En dat stapelde men op. En zodra het helemaal droog weer, dan kon men het broeken in een kachel. Dus een baggelbak, dat wordt eens broekt in de turf en vervening. Ik zeg dan ben je meer helemaal op je plak in het Lofmuseum van het Damshoes. Je hebt zo nog een nummer voor u dwaan. En dat heet de Beetster Veet. Een protte succes daarbij. Ja, dank u wel. Wij willen mij beginnen, waardoor wij
Ja, applaus voor de Baggelbaks, jongens. Applaus. En van hun nummer, de Beetsterveer, is het een liedstapje naar uw centrale item voor jou. Dat is namelijk, had alles te kraaien met wetter en met scootjes. Er zijn namelijk 3 scootjeskippers hier in Nijbeets. Koos van Drunen met de hoop doet leven. Henk Rechts met de Ut en Thuis. En Rinse Herma met de Angelina Smeltekop. Van de morgen naar zijn wedstrijd zit je in elkaar houden. En verzels weer uw reporter Thea Wouda erbij. Nou, daar komt de winnende skipper Rinse Herma met zijn bemanning. Omdat ze net mijn eigen scootje thuis komen kennen, wordt de bemanning ophellen met de turfbok om toch oer het wetter feestelijk inhellen te worden in eigen dorp. Waarom goost je hem er nou in? Ja, hij lust het gewoon net. Wel eens op bakboord en hij komt er in een stuurboord even voor deel. Hij komt makkelijk. Nee jongen, koele leng net. Ik makkelijk voor deel. Nee jongen, ik ga er bovenop batsen. Dan was toch die verlies? Verlies? Bakboord het rug. De rug van pa. Ja. Sommige mannen leren het ik nooit joh. Ja. Ik wil daar in ieder geval nog wensje maken. Dank u wel, precies. Ja, dat doe ik, maar die zwemprestaties. Ja. Hè? Super. Wat een intocht voor de skippers. Daar komen de skippers al. Kom je hem aan tafel, heren. Kom je maar bij. Ja, ik mag maar tussen je min zitten, Leeuwhaak in de gaten. Ho, heren. Ik blijf maar tussen je min. Volgens mij speelt het er nou wat tussen je. Ja, dat weer een prachtige intocht van de skippers. En ik zei al, ik mag maar tussen hem zitten blijven, want volgens mij speelt het er nog in het oor tussen hem. Daar moeten we misschien later nog even over gaan, maar nou eerst wil ik terug in. Rijnse allereerst Lokwenske mij de winning verzels. Nou weet van de man wat roeg waar. Leidt hij dat goed met die skip? Nou, wij hebben wat een zwierskip en wij hebben wel een goede bemanning. Dus dat als een beetje waait, dan ben wij wel wat beter als we heel weinig weer. Oké, dus dat leidt goed. Henk, hoe kan het nou dat in een scootje met een prottewien beter varen kan, zielen kan en dat een oor scootje juist met wat lichtwaar beter uit de voeten kan? Ja, de gewoon elke skip is oors. Ik bedoel, één skip is wat roender in de kim en horen we wat hoekiger. Het is gewoon wat van tuig dat je erop hebt, maar een boel lozing. Er zijn een boel factoren. Een protofactoren, oké. Dus en zowel skipper als het skip zelf had er invloed op? Ja, onder andere. Oké. Nou zei ik al, Jim Sille in de IFKS. Wat is, want de SKS is misschien krek wat meer bekend, maar wat is het verschil tussen IFKS en SKS? Nou ja, in wezen is het verschil net heel groot, want het ben in de basis dezelfde skippen die varen. Maar de SKS bestaat wat langer. Het is een sletten kampioenschap, daar mag je maar 14 skip met mij doen. En de IFKS is de Nijopbrug, daar door een 64 skip met mij. En dan mag elke niet in skip heeft mij door mij doen. Als ik een scoot zie, dan zoek ik mij dan kennen. Ja, dat kan. Ja. Nou, ik denk dat het beter is dat ik maar hier aan tafel zit en dat ik het ziel naar je moe lid. Maar het zou ik eens kennen, Henk,
Henk, ik wil eens naar het Chimmerkoor. Zoals van de morgen, hij hem dienen, maar kom je hem vaker zien? Nee, in principe komen we elkaar net zien. Want hij zit in de lietsere klasse, wij in de gruttere klasse. En het is toch, hoe langer het skip is, hoe sneller dat uiteindelijk is. Dus we komen elkaar eigenlijk net zien. Oké, je komt elkaar weinig zien. Nou, in het kwad, in het zien van je hem allebei. Als je hem nou nog iets bereiken willen met het zielen, met het scootje, wat zou dat dan wezen? Reens als eerst voor jou. En we hebben een leuke week hebben in IFK's. En het liefst hebben we dan maar een grote blauwe wimpel op het podium. Oké, heel duidelijk. Henk, voor jou. Ja, ik zou net weten wat ik erop zitten met. Hetzelfde, hak in de gaten. Nou, dan moet je hem daar maar om strijden. Dat is, doen we dat. Nou is het zo, als het waar ben we zelfs tegen grutsk op uw scootjeskippers. En vandaar dat we een speciaal optreden voor je hebben. En dat komt er nou aan. Dan ben wij nou aankomen bij een tegenspietig onderdeel van het programma. Ik maak het stokje weerom je aan het volgende dwarp. Ik krijg het stokje er nou hierbij. We kennen hem zien. Ik moet eerlijk zeggen, hij is wat verloren sinds de vorige keer dat we hem jongen hebben. Dat komt omdat wij hem 10 mei jongen aan uw houtkunstenaar Gerard Dijkstra. Die had er wat verhoringen in aanbracht. Hij had er al zijn creativiteit erin zetten. En hij had hem heel beetsters maken. Het goud zit erin. Voor de meesten die riek worden binnen van de turf. Maar dat wie een man peer. De grootste deel is de rode vlag. De meesten die er minder van worden binnen. Maar het is nu het moment dat ik hem dus echt overdragen maat. Aan de Westerijn. Het volgende dwarp. Welkom. Ik zou alleen nog zeggen willen. 1, 2, 3. De Westerijn. Die kan hem creëren. Wil je nog een paar woorden zeggen? Peer, dank u wel. Je hebt fantastisch dingen deze weken. En ik hoop dat de volgende weken nog volle meer is, Jorgen. Want de Westerijn maakt er natuurlijk een fantastisch spektakel van. Dat belooft wat. Ontjen en we zullen naar je weekend zien.